zit in Dongeradeel. Dongeradeel, dat is Dokkum, toch? Dokkum, ja. Wij lopen nu richting de woning. We weten namelijk niet helemaal 100% zeker dat de mensen wel thuis zijn. Spannend. Maar we gaan het gewoon proberen, joh. Ik ben nu bij huisnummertje 11. Daar moet ik dus niet wezen. Ik moet bij huisnummertje 9 zijn. Nou is het akelig donker binnen, maar ach. We geven een klappertje. Deze ga je horen. Luid en duidelijk. Een ouderwetse klapper aan de deur. Nou, spanning en sensatie. Ik voel mij eigenlijk net zo'n postcodeman, weet je wel, die met een grote prijs aan komt zetten. Met een auto voor de deur. Maar goed, dat is niet... Dan moet je eigenlijk zeggen van, goedemiddag. Ja. Goedemiddag. Maar geen prijs. Nee. Ja, dat wordt niet open gedaan. We gaan het nog een keer proberen. Er was ons verzekerd dat de mensen thuis zouden zijn, maar... Ja. Wat doe je in zo'n situatie? Je kan een liedje gaan zingen. Je kan kijken wat een lekkere oliebollen je bij je hebt. Ik kan er vast één proberen. Ja, maar dat zou ook weer zo lullig wezen. Een beetje voorkouwen en dan door de brievenbus heen douwen of zo. Gaan we niet doen. Nee, ik denk toch echt dat we pech hebben. Oh jee. Ik denk dat we toch het adresje moeten verschuiven naar een andere dag, blijkbaar. Hé René, wij gaan gewoon in de auto stappen. Ja. En we gaan naar een ander adresje. We blijven wel in Dokkum, hoor. Je blijft in Dokkum, dus voor de mensen in Dokkum wordt het nu spannend. Ja, ik zou alvast de deur alvast maar openzetten. Nou dachten we dat we een probleempje hadden met oliebollen, maar dat valt er erg mee. Want ik had onze reporter direct aan de lijn en die zei van nou, het mysterie is opgelost en we hebben ze gevonden. Ferdinand, is dat zo? Ja, we hebben er gevonden, joh. Ze was wel degelijk even boodschappen aan het doen. Dat is mij inmiddels wel duidelijk gemaakt. Maar ze zat gewoon een paar huizen verderop op nummertje 5. Zat ze een lekker bakje koffie te drinken bij de buurvrouw. Na de boodschap even. Ja, gewoon een beetje sociaal praatje, zullen we maar zeggen. Hoort erbij. Ja, dat hoort erbij. We gaan er nu natuurlijk wel een beetje een spelletje van maken. Ze is natuurlijk binnen. Ze weet dat we er zijn. Maar ik ga weer even voor de vorming aanbellen. Net echt. Wat een beleving dit. En verdorie, ze doet nog open ook. Hoe is het mogelijk? Goedemiddag. Hey, goedemiddag. Jacoba heb ik me laten vertellen. Klopt, ja. Manon? Manon, ja, die kan ik ook. Weet ik wel genoeg. Manon had ons een mailtje gestuurd en die zegt die Jacoba die is zo positief altijd. Is dat te koop? Kan je dat leren? Zo ben ik. Ja, dus niet te kopen, niet te leren. Zo ben ik gewoon. Zit gewoon in je DNA. Zit in mijn DNA. Heb ik gekregen van mijn moeder. Ja. En nou heb ik hier een heel mooi oliebollenpakket namens Paradise FM, RTV NOF. En natuurlijk de warme bakker Eddie de Jong uit Dokkum en uit de Westereen, oftewel Zwaagwesteinde. Ja, ik kan hem alleen maar aanbieden. Yes. En hou die positiviteit vast, joh. Want, doen we zeker. Doen we zeker. Het komt helemaal... Ik heb gehoord dat je geen makkelijk jaar hebt gehad. Nee, het is wel allemaal wat druk geweest. Maar we gaan vol goede moed verder. Ja. Nou, je hoort het, luisteraars. Een stralend voorbeeld. Als jullie een adviesje willen, de taling nummer 9, hoor. Nou, hartstikke bedankt. Superleuk. Hartstikke leuk. Geweldig. Alsjeblieft, joh. En ik wou Manon natuurlijk helemaal bedanken voor de lekkere schaal met olieballen. Super. Je hoort het, René. Het is weer helemaal goed terechtgekomen. Operatie Oliebol is weer geslaagd.